Hallo reviewvrienden, hoe is ie daar? Hier is ie, toppie en uitmuntend en ook goed. Mooi weekend gehad, dus laten we eens kijken wat Ahmed je heeft opgestuurd. Wat Ahmed onder het doosje heeft gestopt. Laten we gaan kijken, oh wat een groot feest. Laten we gaan kijken, nog nooit zo'n feest geweest. We gaan weer met zakken chips aan de slag. Even kijken. Je hebt heel veel smaken in Nederland. Heel veel smaken chips. De chipsvak is gigantico in de supermarkt. Tado. Maar. Patatje mayo chips. Frietjes en theesaus chips. Hé. Waar zijn we in terechtgekomen? En het vreemde is natuurlijk, kijk, frietjes en theesaus van Wijco, wat trouwens prima theesaus is hoor. Ik neem altijd de hot, die is net even lekkerder. En als je daar trouwens die hot koopt, en dan doe je daar twee blaadjes jurupuruk in. Dat is volgens mij limoenblad. Kan je kopen in de toko. Dan is het nog lekkerder. Gewoon een tip voor Flip. Maar van Jan. Kijk, bij dit chips frietje saté saus, gooi je er saté kruiden, die bestaan gewoon, gooi je erbij. En klaar ben je. Ik bedoel, die aardappel is de chips. Hè? Dus dan heb je frietje saté saus. Child can do the dishes. Dan ben je klaar. Ik bedoel, hè? Makkelijk zat. Punt is alleen dat je met een patatje mayo, hoe ga je de mayo smaak brengen bij het chipje? Wat is mayo smaak? Vertel mij maar wat mayo... Ja, mayo smaak. Ja, dat smaakt naar mayo. Maar de vraag is eigenlijk meer... Hoe ga jij mayo smaak in een chipje stoppen? Ik zou je tegen vertellen, dat is nog de diepere laag daaronder. Hoe maak je iets met een sausje tot niets met een sausje? Snapt u? Snapt u? Ik bedoel, een patatje met mayo en een frietje saté... Is wat mij betreft onmogelijk. Want dat was dus een gefrituurde aardappel die je in een koude saus propt. En hier dan een warme saus. Dat kan je toch niet namaken in een chips? Ik vind het een ingewikkeld product. Om nog even de volgende diepere laag van dit hele schouwspel door te nemen. Patatje mayo. Frietje saté saus. Lees en maak dus geen keuze in de alom discussie. Is het patat of is het friet? En ik vind dat laf van Lees. Dus het is of patatje mayo en patatje saté saus. Of frietje. Zal ik trouwens die hele discussie beëindigen in één keer? Dat we daarmee gewoon kunnen stoppen? Oké. Komt. In Frankrijk... en ook België noemen ze het patatfriet of pomfriet, ja? Patatfriet in België, pomfriet in Frankrijk. Pomfriet, als we dat gaan vertalen, is aardappel gefrituurd. Friet is gefrituurd. Dat wij daarvan friet hebben gemaakt... op zijn Nederlands, zeg maar fonetisch geschreven. Prima. Maar wat betekent friet? Gefrituurd. Dus je zou een kroket ook friet kunnen noemen. Want die is ook gefrituurd. Snapt u? Een kroket kan je één ding niet noemen, dat is patat. Want patat komt namelijk van de patato. Patat, patato, aardappel. Dus patat zegt aardappel. En aardappel is patat. En het is hier helemaal vol lawaai zeg buiten. Eindelijk zit ik die discussie te doorbreken. Komt een of andere idioot met zijn ellende langs. Dus, resume. Friet is de bewerkingsmethode, namelijk het frituren. Patat is het product aardappel. Dus eigenlijk is er maar één mogelijkheid om het goed te doen. Dat is patat friet. Dat is namelijk gefrituurde aardappel, wat patat is. Maar als je dan zegt, nee, er is een keuze. Er is een keuze nodig tussen patat en friet. Is het patat. Want dat is aardappel. Dat eet je. Je eet geen frituur. Ja? Mooi. Dus voor eens en voor altijd, het is
patat. Geen friet. Want dan zeg je namelijk gefrituurd. Ja? Een lumpia is ook gefrituurd. Noem je een lumpia dan friet? Nee. Noem je een lumpia. Kepies? Kunnen we gaan proeven? Ik begin met patatje mayo. Waarom? Nou, ik ben gewoon benieuwd. Het ruikt een chip. Maar het ruikt inderdaad wel. Het heeft de geur. Maar wel een beetje geur van mayonaise. Oké, dat komt niet. Patatje mayo. Nou. Het gek is. Het komt echt in de buurt van een patatje mayo. Ik vind het krap. Maar. Ik proef de smaak van mayonaise. En de smaak van aardappel blijft natuurlijk altijd in chips zitten. Ik vind het goed gemaakt. En het is een lekker chipje. Het is een fris chipje. En nou ja, het is niet dat je zegt van ja, potverdomme, waar is de mayonaise nou? Weet je dan van? Wat ik denk dat een makkelijker product is, is een patatje satésaus. Want dan is het gewoon een kwestie van satékruiden erin mieteren. Mayonaise namaken is wat makkelijker. Wat zit erin? Satésaus smaak. Staat er hertje bij. Aardappels, olie. Satésaus smaak. En inderdaad, dit ruikt ook naar satésaus. De kippen zijn iets donkerder door de kruiden. Hier snap ik nou helemaal geen idee van. Hoe is het dan toch mogelijk om een patatje mayo en een patatje mayo te laten proeven? En een patatje saté, wat volgens mij het makkelijkste is van de twee. Smaakt helemaal niet naar patatje saté. Zie je vies, de smaak. Maar ik zal saté er nooit uithalen. Zo is jammer zeg. Een beetje pittig. Er zit een pepertje in. Maar echte saté smaak vind ik niet. Sorry hoor. Het wordt steeds erger hier met dit lawaai buiten. Er rijden Russische tanks rond of zo. Nee. Tijd voor de cijfertjes. En de cijfertjes voor Lees, patatje mayo, patatje saté saus. Is goed. Het is niet top. Tenminste. Patatje saté saus is niet top. Wel lekker pittig, goed chipje. Alleen de smaak van satésaus komt er niet echt uit. Maar is hij vies? Zeker niet. Is hij lekker? Ja, best wel. Het is geen slechte chips. Alleen ik had meer van verwacht dat echt meer naar de satésaus zou smaken. Voor de rest is het prima. Die krijgt gewoon een 6. En ongelooflijk, want ik begon natuurlijk dit hele verhaal dat het onmogelijk was om mayonaise na te bootsen. In een chipje, omdat mayonaise de saus is waar je patat in duwt. Dus met satésaus zou dat makkelijk zijn, het zou niet onmogelijk zijn. Dit is een hele lekkere frisse chips, die inderdaad mayonaise smaak heeft. En de aardappel van de chips, natuurlijk de aardappelsmaak. Deze is gewoon gelukt. Ik vind deze lekker en uitzonderlijk goed gelukt. Dus die krijgt van mij gewoon een 8. Hoppatee. Kan gewoon. Ja, ik ben in een goede bui, denk ik. In ieder geval, bedankt voor alles en tot snel. Nacht.